zijn een stuk of 13, 14 blitsen. Ik denk dat er meer zijn dan 14. En de verzameling is begonnen uit nu zien hier weer waarom. Nou, en de verzameling weer toen te waar en nu ben we daar 14, 15, misschien minder voor 16, ik weet de tel niet meer. Nou, dit weer de allereerste die we kochten. Dit weer een restauratieobject. Krijgelijk uit die cellen net beter. Nou, zo krijgen we deze auto's binnen. Die gaan helemaal weer de strip, die weer finaal uit nu. Wordt opnieuw weer lossen, alles wordt schoonmaken, alles wordt poedercoat weer poedercoat. Wat spuiten wordt spuit weer zelf, zet alles voor in elkaar. En dan heb je dat resultaat wat een nieuwe auto weer is. En het is ongeveer 2000 doden. Dan is de auto waar hij vaardig op en de top. Die moest ik nog maar verhoren worden, Roel. Ja, dat mag nog verhoren. Dat zou ja, dat mag verhoren dat die bombine die is kapot. En dan moet even naar ontsteking in en die hakken met even vervangen worden. Ja, en dan rijdt je met even wat dingen bij. Die hebben we gehoord. Wat hebben we gehoord? Die rijdt er gehoord. Ja, maar dat moet even naar je slankje, jongen. Als je in deze auto zit, dan heb je een gevoel van best 18, 20 jaar weg. Dan kun je de leeftijd van de auto wel. Want die met een moderne auto, dat gaat al je zegt, dit is echt een gevoel van auto hebben. Je vergeet alles even, met druk, met de zaag al en nou, jongens zijn een blokje om. Nou, dit is hard wat. Geen airco, geen cruise control. Remmen mij om te denken, geen remmen. Ja, dit had wel remmen krijgen, maar de meeste niet net. Maar dit rijdt mooi. Ja, natuurlijk, alles leuk dik, hè? Serene, alles doet het. Dus hij hier vroeger in en dan op een kachman in en mijn maat kocht in. En toen zou blij zijn van, nou, dit had ik een type. Nou, wat wil ik gaan? Nou, non-type. En zo gaat het wat. En speciaal een beetje. Oh, dat type vrachtwagen, dat ben die Grutten. Dat ben die Scania's en die Mercedes en al jaren. Maar dit is mooi lied, behendig. Je had er zoveel ruimte net voor nodig. Hier is de transportwereld Grut ja, hier ben ik. Van deze blitsen. Dit. Wat zit er?